verhogen over het gemeenschappelijk landbouwbeleid te vereenvoudigen, is de afgelopen twee weken weer wat concreter geworden. Er gebeuren een aantal technische aanpassingen aan de wetteksten, maar ook fundamenteel aanpassingen, zoals de ruimte die in de tweede pijler gecreëerd wordt voor een inkomensstabilisatietool. Bedoeling is dat lidstaten het instrument gestalte geven en er een beleidsinstrument van maken dat bij een marktdip in werking treedt. Als een bedrijf een inkomensdaling kent van meer dan 30% ten opzichte van het gemiddelde van de voorgaande drie jaren, kan 70% van het inkomensverlies vergoed worden. Daarvan kan 65% door de overheid gesubsidieerd worden, terwijl de overige 35% van de solidariteitsbedragen uit de sector moet komen. Dat is het voorstel van een inkomensstabilisatietool. Toch zou nog geen enkele lidstaat warm lopen om dit systeem te willen toepassen, ook Vlaanderen niet. En dat zou onder andere te wijten zijn aan het feit dat het systeem de overheid veel geld zou kosten en dat heel wat landbouwers geen aparte bedrijfsboekhouding bijhouden. Een minpunt van het systeem is dat de compensatie voor een inkomensdip allicht niet werkt in een sector die langere tijd in crisis verkeert. Hierover heb ik de volgende vragen. Ten eerste, zal Vlaanderen gebruik maken van dit instrument? Zo ja, hoe zal het inpasbaar zijn in de huidige landbouwbudgetten van pijler 2? En welke verschuivingen zijn daar mogelijk? Bent u van mening dat de verschuiving van middelen richting zo'n stabilisatietool verantwoordbaar is? Is de minister van plan om de inkomensstabilisatietool wetenschappelijk te laten onderzoeken? En als laatste vraag, hoe zal u omgaan met het steeds terugkerende discussiepunt over het feit dat veel landbouwers geen aparte bedrijfsboekhouding hebben? Dank u. Dank u wel. Ik ga nog eventjes terug naar meneer De Meijer, want hij was nog een bijkomende vraag. Voorzitter, vergeten. Ik ben inderdaad vergeten, maar ik heb die vragen wel overgemaakt, ook aan de minister. Ik ben vergeten mijn vierde en vijfde vraag te stellen. Wat waren de conclusies van de informele bijeenkomst van de landbouwministers onder het Slovaakse voorzitterschap? En welke rol kan de overheid spelen in een ketenoverspannende aanpak om de duurzaamheid van de sector te promoten en op de kaart te zetten? Voorzitter, bedankt om mijn aanvullende vragen ook te mogen stellen. Mevrouw de minister, aan u het woord. Dank u wel. Goedemorgen, collega's. Ja, de eerste vraag is, wat denk je of wat vind je van de resultaten van de enquête? We hebben daar natuurlijk kennis van genomen en de cijfers spreken boekdelen natuurlijk. Zo verrassend zijn ze niet in die zin dat we allemaal wisten dat het niet gemakkelijk is en moeilijk gaat in de sector en dat er ook een economische, zeer moeilijke tijden zijn op dit moment. En als je dat bekijkt samen met de leeftijdsstructuur in de landbouw, dan zorgt dat inderdaad voor een heel hoge uitstroom. Maar we leggen ons daar niet bij neer. Het is een van mijn prioriteiten om zowel de duurzaamheid in de landbouw, in al zijn aspecten, en dan heb ik het zowel over de economische pijler, over de sociale pijler en de ecologische pijler, dus om al die aspecten, die duurzaamheid in de landbouw, om dat als instroom in de sector te bevorderen. Ook de kritiek op het Europese beleid is geen grote verrassing. We kunnen er niet onderuit. We hebben hier al vaak, denk ik, van gedachten gewisseld dat, dat ook hier die vaststelling ook wel een beetje leeft. Hè, dat Europa soms wel een beetje machteloos staat. En de vereenvoudiging van het GLB en de uitbouw van een volwaardig vangnet in geval van crisissen, dan zien we dat dat toch wel ontbreekt op dit moment op het Europese niveau. En daarom ook dat we dat de voorbije jaren ook altijd stelselmatig nog eens hebben benadrukt, herhaald op Europese fora. De prijzen van landbouwproducten die zijn de afgelopen decennia veel volatieler geworden. Dat komt door een meer open, liberale visie op landbouw en ook de onstabielere relaties tussen grote handelspartners uiteraard. Het gevolg van de meer liberale visie is een afbouw van de marktbescherming. Dus prijzen fluctueren, maar de marges zijn niet groot genoeg en de fiscale stimuli ontbreken ook om een bedrijf een voldoende reserve te geven. Er moeten volgens mij twee zaken wijzigen. Dat is één, maatschappelijk moeten we de bril die wordt opgezet om naar landbouw te kijken en de prijs die de consument wil betalen voor een veilig en eerlijk product, dat moeten we toch verder laten evolueren. Die bewustmaking is cruciaal. En dan is er ook het GLB. Het GLB is niet toereikend om die crisissen op te lossen. En ik volg dus de visie dat we moeten streven naar een stabilisatie van het inkomen, maar vooral ook naar een leefbaar inkomen. En dat wordt een heel grote uitdaging voor het toekomstige GLB, de hervormingen. Ik heb ook de opdracht gegeven aan mijn diensten om een stakeholderbevraging te doen hierover. Ik vind het belangrijk om te luisteren welk specifiek standpunt we zullen innemen als Vlaanderen. Dit interne proces heeft nu voorrang. En eens dit proces is afgerond, zullen we de krijtlijnen meenemen
in onze discussie met Europese collega's over de toekomst van het GLB. We hebben nog wat tijd. Je weet dat dat GLB loopt tot 2020, denk ik. Dus die herziening, daar hebben we nog tijd om ons standpunt in te dienen. En ik vind het goed dat dat gedragen wordt. Dat we ook goed luisteren naar wat leeft er in die volledige keten om dat mee te nemen. Ik merk aan alles dat de Europese Commissie zelf ook overtuigd is geraakt dat er nieuwe mechanismen nodig zijn. Dus dat is toch wel een eerste pril signaal dat we daar krijgen. Tijdens de informele raad draaide de voornaamste discussie rond de vraag of er nood is aan Europese wetgeving om oneerlijke handelspraktijken aan te passen. Er was grote verdeeldheid daarover bij de lidstaten. Sommigen wilden inderdaad afdwingbare regelgeving zien op Europees niveau, anderen hielden vast aan een vrijwillig karakter van de afspraken tussen partners in de voedselketen. In ieder geval zal de Slovaakse voorzitter, die zelf voorstander is van een duidelijke Europese regelgeving, nu een tekst opstellen. Dit moet tussen het eind, of tegen het eind van het jaar uitmonden in een gezamenlijke positie van de lidstaten over de aanpak van oneerlijke handelspraktijken. Ik hecht heel veel belang aan de verduurzaming van de keten. Een van de bouwstenen is het bevorderen van de samenwerking tussen de verschillende schakels in de keten. Daarvoor is er ook een Vlaams ondersteuningskader voor de erkenning van producenten en brancheorganisaties. Dit heeft onlangs geresulteerd in 2 aanvragen voor erkenning. In de zuivel- en de varkenssector en 1 erkenning van een brancheorganisatie in de vlassector. Om de producenten maximaal te ondersteunen bij deze initiatieven, zal er bovendien nog dit jaar een leidraad ter beschikking worden gesteld van hoe zij moeten omgaan met mededingingsregels. Ook op Europees niveau bepleit ik constant het belang van organisatie en samenwerking in de sector. De mogelijkheden die vandaag al bestaan in de sector groenten en fruit kunnen daar als model dienen. Maar het GLB zal dus ook moeten aangepast worden. Ik heb ook nog antwoorden op de vragen uiteraard van collega Vermeulen. Ik had het een beetje opgevat als aparte antwoorden, daarom dat het een beetje een tweeluik geworden is. De inkomstenstabilisatietool is geen nieuw instrument. Het bestond al bij de hervorming van het GLB in 2013. Het is ingevoerd in het plattelandsbeleid, de tweede pijler. Op basis van een ondertal plattelandsontwikkelingsprogramma's dat door de lidstaten werd opgemaakt voor de periode 14 tot 20, stelde de commissaris echter vast dat er maar 2 programma's zijn waarin deze maatregelen worden opgenomen. Alleen in de Spaanse regio Castilla y León en in Hongarije. Dus voor de rest is dat niet opgenomen. De recente aankondiging van de commissaris betrof een bijsturing van de maatregelen op 2 vlakken. 1. Vandaag moet de inkomensstabilisatietool alle landbouwen, subsectoren dekken. Men rekent een stukje op solidariteit. Stel dat bijvoorbeeld de pluimveeteelt, dat het daar zeer goed gaat, en de sierteelt doet het slecht, dan vloeien de afdrachten van de pluimveesector aan het solidariteitsfonds naar de noodlijdende sierteelers. De commissaris stelt nu voor om dat instrument ook per deelsector inzetbaar te maken. Vandaag een tweede aanpassing. Vandaag geldt het als solidariteitsfonds dat men slechts kan tussenkomen bij een inkomensdaling van meer dan 30% ten opzichte van de referentieperiode. Voorstel van de commissie is om dit te verlagen tot 20%, zodat er ook sneller uitkeringen uit dat fonds kunnen zijn. De vraag is of de voorgestelde aanpassingen ertoe zullen leiden dat er dus meer lidstaten geïnteresseerd zullen zijn en hun programma's aanpassen. Alle lidstaten hebben het budget dat hen is toegewezen voor de periode 2014-2020 al toegekend aan andere plattelandsmaatregelen. Dat is trouwens ook zo voor de Vlaamse situatie. Denken we bijvoorbeeld aan beheersovereenkomsten, investeringsprojecten, Kratos. Het is quasi onmogelijk om nu dat PDBO-programma plotseling te gaan herzien en halverwege alles om te gooien. Het is de vorige Vlaamse regering die besliste om deze maatregel dus niet in Vlaanderen op te nemen. Ook de SALF bleek toen geen voorstander, want formuleerde dus geen advies in de richting van een ontwerp van PDBO 3. Naast de knelpunten die de commissaris zelf wenst op te lossen, zijn er volgens mij nog knelpunten waar ik eventjes wil bij stilstaan. Het zijn er 3. De hoge kostprijs. Uit de berekeningen die de landbouwadministraties uitvoerden, blijkt dat bijna 80 miljoen euro zou moeten uitgetrokken worden. Dat gaat natuurlijk ten koste van andere maatregelen. 2. De complexe systematiek om te bepalen of een landbouwer in aanmerking komt in een bepaald jaar.
inkomensgegevens van de voorbije 5 jaar van individuele bedrijven zouden moeten ingezameld worden, verwerkt worden en gecontroleerd worden. De administratieve beheerskost is dus bijzonder hoog. 3, de laat-tijdigheid van betaling. Pas als het inkomstenverlies gekend is, kan de uitkering voor de boer berekend worden. In de praktijk wil dat zeggen dat pas in het midden van het jaar, bovenop het jaar van het inkomensverlies, dat kan worden toegekend. Op het ogenblik van de betaling kunnen de marktomstandigheden dus ook ondertussen al gewijzigd zijn. Sectoren in langdurige crisis ontvangen op termijn geen compensatie meer, omdat er steeds wordt vergeleken met de inkomens van het voorafgaande jaar. Dus als je inkomen laag blijft, heb je het eigenlijk maar dat je 1 keer je compensatie hebt. De inkomensstabilisatietool zal een zeer duur en complex systeem blijven. We zullen de aanpassingen die de commissaris nu voorlegt uiteraard ook wel bespreken in de Raad en ook in het Europese Parlement en zal ook voor ons verder bekeken worden. Vele landbouwers vallen onder een forfaitair belastingssysteem en zijn ook niet verplicht om een fiscale boekhouding bij te houden. Vandaar dat ik in mijn beleid het bijhouden van zogenaamde bedrijfseconomische boekhoudingen, dat we dat nu wel stimuleren, omdat we ervan overtuigd zijn dat dat veel meer inzicht geeft in uw bedrijfsvoering. En we doen dat via Kratos, wat hier al een paar keer aan bod is gekomen. Mevrouw de voorzitter, collega's, ik denk dat ik zo op alle vragen heb geantwoord. Dank u wel. Meneer de Meijer. Mevrouw de minister, ik heb genoteerd dat voor u een prioriteit is duurzaamheid van de land- en tuinbouwsector in al zijn aspecten. En dat daarbij niet alleen gedacht wordt aan de ecologische, maar ook aan de economische pijler. Ik denk dat dat essentieel is. U deelt ook de zorgen die er leven binnen de sector rond het EU-beleid. En u hebt ook gewezen op de gevolgen van de volatiele markt. Een van de wijzigingen die u aanstipt is de bewustmaking dat de consument een faire prijs moet betalen en anderzijds dat het toekomstige landbouwbeleid, Europees landbouwbeleid, hoe dan ook moet inzetten op inkomensstabiliteit. Collega's, ik wil er gewoon aan herinneren dat de eerste doelstellingen waren van het gemeenschappelijk landbouwbeleid enerzijds een betaalbare prijs voor de consument en anderzijds een redelijk inkomen voor boer en tuinder. En dat laatste wordt vandaag soms wel eens vergeten. Collega's, we weten dat Vlaanderen beperkte mogelijkheden heeft op vlak van een beleid voor het inkomen van de land- en tuinbouwsector, maar dat de belangrijkste beslissingen ter zake genomen worden op Europees niveau. Ik kan u dan alleen maar aanmoedigen, mevrouw de minister, om heel veel energie te investeren in de verdere gesprekken die moeten gevoerd worden om dat Europees landbouwbeleid hoe dan ook bij te sturen. Mevrouw Vermeulen. Dank u, mevrouw de minister, voor uw antwoorden. Wat de inkomensstabilisatietool betreft, leek mij dat in eerste instantie een positief signaal, dat dat inderdaad voor de deelsectoren zal kunnen ingezet worden. Maar ik ben ook wel van mening dat er inderdaad hier, dat het verder moet bekeken worden binnen Vlaanderen. Dat hier inderdaad verder onderzoek moet naar gebeuren. Ook, ik lees ook op de website van de Boerenbond dat zij vragen naar verder onderzoek daartoe. Wij weten zelf nog niet wat de impact van de markten zal zijn. We kunnen de impact van de markten niet inschatten. Zeker niet als meerdere lidstaten dit zouden beginnen implementeren. Ik denk dat het ook zeer belangrijk is dat u dat stakeholdersoverleg doet. Want ik denk dat het ook noodzakelijk is dat wij weten of dat de landbouwers dit zien zitten. En op welke andere zaken zij dan zouden willen inleveren. Want sowieso, het blijft een duur instrument. Dat heeft u zelf ook aangehaald. Het zal dit zijn en het iets anders laten, sowieso. Wenst er iemand aan te sluiten? Meneer Doshi. Dank u, mevrouw de voorzitter, mevrouw de minister, collega's. Heel kort, inderdaad, en ik denk dat het terecht is wat hier gevraagd wordt en dat uiteindelijk ook de landbouworganisaties daarop aansturen. Waarom? Uit de ervaring van het gebeuren die men ziet in de Verenigde Staten en Canada, waar dergelijke inkomensstabilisatiemechanismes zijn uitgewerkt. Ons gemeenschappelijk landbouwbeleid is een beetje afgestemd op hetgeen wat daar gebeurt, wat betreft subsidiering en dergelijke meer, allemaal afgebouwd. Maar die inkomensstabilisatiemechanismes die mogelijk ook kunnen ondersteund worden via dat landbouwbeleid, die zijn hier nog onvoldoende of niet ontwikkeld. En het is een bijzondere uitdaging om dat te gaan doen. Maar we hebben voorbeelden aan de andere kant van de oceaan. En ik weet ook dat de minister daar hard op inzet om ook haar collega's op Europese schaal mee te overtuigen daar verder werk van te maken en daar ook een aantal dingen mogelijk te kunnen implementeren
op korte termijn misschien, maar zeker in het vervolg van het gemeenschappelijk landbouwbeleid na 2020. Mevrouw de minister, hebt u daar nog iets aan toe te voegen? Dan verklaar ik bij deze vraag om uitleg afgehandeld. Dan gaan we over tot de vraag om uitleg van meneer De Meijer over de rentabiliteit van de varkensvleessector. Meneer De Meijer. De varkenshouderij lijkt structureel in een beter vaarwater zich te bevinden. Het ziet er naar uit dat de varkenshouders stilaan op adem kunnen komen na een lange en aanslepende crisis. Ook de zuivelmarkten zenden de eerste positieve signalen uit met hogere melkprijzen voor onze melkveehouders in het vooruitzicht. Gelukkig zijn dit goede boodschappen, maar het is absoluut ook noodzakelijk voor deze sectoren die een heel moeilijke periode gekend hebben en eigenlijk nog kennen. Vandaag wil ik bijzondere aandacht vragen voor de vleesveesector. Deze kent een geleidelijke daling van de vleesprijzen sinds begin 2016 en de verkochte dieren blijven langer zitten, aldus boer en tuinder van vrijdag 23 september. Hoewel er door de beperkte uitvoer van ons land naar Rusland nauwelijks rechtstreeks impact is van het handelsembargo, heeft het embargo onrechtstreeks wel gezorgd voor druk op de prijzen, wat de rentabiliteit van heel wat vleesbedrijven op de helling zet. De rentabiliteit van de vleesveesector gaat sinds midden 2014 in dalende lijn en de daling zet zich gestaag voort. De karkasprijzen voor jonge stieren en koeien met uitstekende bevleesheid zijn tussen begin augustus 2013 en nu gedaald met bijna 10%. Meer dan ooit blijven premies noodzakelijk om de bedrijven te ondersteunen die zich professioneel toespitsen op vleesvee. Uit de studie van de FOD-economie blijkt bovendien dat het verschil tussen de producent en de consumentenprijzen steeds groter wordt. De vraag is waar de gecreëerde meerwaarde terechtkomt in de keten. Dit vergt een diepgaande analyse. De andere partners in de rundvleesketen kunnen een verschil maken door de rentabiliteit van de rundveehouders te ondersteunen. Zo kan elke schakel in de keten het kwaliteitsvolle Belgische rundvlees in de kijker zetten via promotiecampagne van Belbeef. Als we streven naar het behoud van een duurzame lokale rundveehouderij, zijn er inspanningen nodig van alle partners in de keten. Graag daarom volgende vragen. Het Belgische witblauw is voornamelijk bestemd voor de binnenlandse markt. Welke inspanningen zal de Vlaam verder leveren om dit kwaliteitsvol vlees te promoten? Met Belbeef zal het ketenverhaal in beeld gebracht worden met extra nadruk op de producent. Hoe verloopt de samenwerking tussen de verschillende schakels in de keten? Ook op het Europees niveau kan promotie en export de vleesmarkten terug in evenwicht brengen. Naast de export naar Hongkong en Libanon nam vooral de export naar Turkije toe. Welke andere afzetmarkten zullen nog verkend worden? Is de export naar deze landen op lange termijn houdbaar? Tegen 1 juli 2016 moesten de slachthuizen een blackbox voorzien. Daarnaast moest de weging sinds 21 april gebeuren met een gesplitste eikeenheid. Beide maatregelen moeten de transparantie en het vertrouwen in een correcte weging sterk doen toenemen. Hoe verloopt de implementatie van de blackbox en de gesplitste eikeenheid in de slachthuizen? Voorzitter, tot hier mijn vraagstelling. Mevrouw de minister. Collega De Meijer, in 2016, dus het jaar dat nu ook nog loopt, heeft Vlam in heel nauw overleg met de volledige keten trouwens, want die zijn vertegenwoordigd binnen de Vlam sectorwerkgroep Rundvee, hebben zij de Belbeef-campagne opgestart. Dat wordt gezamenlijk gedaan met de Waalse tegenhanger van de Vlam. Deze Belbeef-campagne loopt op dit moment nog volop. En aandachtige kijkers of luisteraars zullen wellicht al spotjes gezien hebben of gehoord hebben. In 2017 en 2018 wordt de promotie ook verder gezet. Met de slogan Belbeef, gegarandeerd goed gesoigneerd, worden drie pijlers benadrukt. Gecontroleerde kwaliteit, dus voedselveiligheid, dier en welzijn en van bij ons.
dus ook de lokale herkomst. Naast de Belbief-campagne participeert de sectorgroep runderen ook nog in de overkoepelende imagocampagne Vlees van bij ons. De samenwerking in de rundvleesketen verloopt vrij vlot. Zonder de samenwerking zou de Belbief-campagne trouwens niet kunnen georganiseerd worden. Op korte termijn zal een technische werkgroep worden geïnstalleerd en dat ter optimalisatie van de visibiliteit van de Belbief-label in de verkooppunten van de retailers. Daar liggen nog mogelijkheden. De export, wat dat betreft, houdt Vlam Mondiaal de vinger aan de pols. En als er zich opportuniteiten voordoen, wordt daar zeker op ingespeeld. De mogelijkheden in Afrika zijn recent onderzocht en worden ook verder opgevolgd. Daarnaast worden ook in Zuidoost-Azië, de Filipijnen, Vietnam, Zuid-Korea en China activiteiten georganiseerd waar de rundvleesexporteurs kunnen aansluiten. Op basis van de informatie waar mijn diensten over beschikken, hebben alle slachthuizen intussen stappen genomen om de zogenaamde black box te installeren. Het informatie of informatica technisch programmeren loopt soms wat moeizamer dan verhoopt, omdat de slachthuizen daarvoor zelf ook afhankelijk zijn van een derde partij. Dus kinderziektes kunnen uiteraard wel optreden bij de installatie. Het is zo dat op dit moment ook, zeker als er wat kinderziekten zijn, dat er nog niet echt direct processen verbaal worden opgemaakt, maar dat er natuurlijk wel verwittigingen worden uitgestuurd. Als de administraties vaststellen dat er na een verwittiging onvoldoende actie wordt ondernomen, zal uiteraard, dat spreekt voor zich, worden overgegaan tot verbaliseren van het slachthuis in kwestie. Dat is ook de bedoeling, maar als het echt om technische mankementen gaat, is het logisch, denk ik, dat men nog eventjes de tijd geeft om dat op te lossen. Meneer de Meijer. Mevrouw de minister, ik onderschrijf volledig dat u stelt dat de Vlam tot nog toe reeds goed gewerkt heeft voor de promotie van het rundvlees. Het is ook goed nieuws dat de actie Belbief in 17 en 18 wordt verder gezet. Wat betreft de samenwerking in de keten, ja, valt het mij toch wel op dat de prijsdaling voor de producent nauwelijks merkbaar is voor de consument. Dus de hogere winst, ja, komt niet terecht bij de producenten, maar wel ergens anders in de keten. Daar wil ik toch even speciaal aandacht voor vragen. De blackbox, die bijkomende vraag had ik ook gesteld, omwille dat ik inderdaad signalen kreeg dat het niet ideaal op dit moment verliep. Ik heb er begrip voor dat er kinderziekten zijn, maar ik pleit toch wel voor een degelijke opvolging van deze problematiek, zodanig dat het zo spoedig mogelijk opgelost geraakt. Is er iemand aan te sluiten? Meneer Wouters. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Ja, de problematiek natuurlijk van de rundvleessector in Vlaanderen, die is algemeen gekend. Maar ik denk dat er ook binnen de rundvleessector zelf naar oplossingen moet gezocht worden. Enerzijds consumeren de mensen minder rundvlees, zoals collega De Meijer al aanstipte. Maar er wordt ook een verschuiving van rundvlees gedaan. En dat komt waarschijnlijk toch een stuk ook door de kwaliteit en de smaak. Het witblauw ras is geweldig goed van kwaliteit, maar het is wel geëvolueerd. 30 jaar geleden, toen ik als slagersjongen zo'n billeman uiteen moest doen, dan was daar nog wel redelijk wat vet aan. Maar tegenwoordig is dat nog slechts 2%. En dat vet, je moet dat niet mee opeten, maar dat geeft wel de smaak aan uw vlees. Dus eigenlijk krijgen we nu een zeer mager product, waardoor dat het lekkere er een stuk vanaf is. De concurrentie dan met het varkenvlees, dat zeker een pak goedkoper is, maar ook vetter, meer naar smaak. Ik denk dat we daarmee een geweldige opdracht zitten. Ook om, en dat denk ik, dan kijk ik wel naar de Vlam, om moeder de vrouw en de vader de hobbykok terug naar rosbief te leren braden. Want hoe dat die tegenwoordig soms vakkundig verknoeid wordt, en dan druk ik mij nog zeer beleefd uit, is dat ook niet meer te eten. En ja, uw nageslacht gaat niet echt geneigd zijn om rosbief terug op het menu te vragen. En ik denk dat daar langs die kant zeker veel kan gedaan worden dat ten goede zal komen aan heel deze sector.
Dank u wel. Mevrouw de minister, hebt u nog iets toe te voegen? Ik krijg er honger van, want te luisteren naar uw toelichting. Misschien goed om weten, collega, dat is dat de Vlam ook wel heel sterk inzet op die recepten, op die hobbykoks. Als u bijvoorbeeld naar de website gaat van de Vlam, dan ziet u dat daar heel veel smakelijke recepten ook met die goede producten van bij ons worden voorgesteld. Dus daar wordt ook wel op ingezet. Ook op een aantal beurzen staan zij, ook om die recepten te promoten samen met koks en zo. Dus dat gebeurt ook wel, maar ik denk dat dat een terechte opmerking is, dat we terug naar de oersmaken moeten van onze eigen producten en dat dat misschien soms wel eens vergeten wordt de laatste tijd. Bij deze is deze vraag om uitleg afgehandeld. Oh, meneer de Meijer. Heeft nog iets toe te voegen. Met een knipoog, voorzitter. Misschien moet onze collega Peter op een informeel moment voor ons eens rundvlees klaarmaken, zodanig dat we met z'n allen lekker kunnen proeven. Dat is een uitstekende suggestie, denk ik. Bij deze is deze vraag. Stel ik voor dat we overgaan tot de volgende vraagstelling van collega Bartouchy over de geïmporteerde eieren en eierproducten uit Oekraïne. Meneer Dushy. Dank u, meneer de voorzitter, mevrouw de minister. Beste collega's, als er één deelsector is in de Vlaamse veehouderij die reeds lang gewoon is van om te gaan met vrije markt, dan is dat naast de varkenssector in elk geval de pluimveesector en de leghennensector in het bijzonder. Die vrije markt wordt georganiseerd op Europees niveau, maar die vrije markt is natuurlijk ook onderhevig aan invloeden en import van buiten Europa en eventueel export naar andere landen buiten onze Unie. En volgens cijfers van de DG Agri, onder meer gepubliceerd in de Nederlandse boerderij, blijkt dat in de eerste helft van 2015 5,9% meer eieren en eiproducten ingevoerd zijn in de Unie dan in de eerste helft van het jaar 2015. En in datzelfde tijdsbestek, misschien verwonderlijk, is de export ook 3,3% groter. Dus ondanks de Rusland-boycott is men erin geslaagd om meer eieren en eiproducten buiten de Europese Unie te gaan verkopen. Maar opvallend en zeer opvallend is dat meer dan de helft van de geïmporteerde eieren afkomstig zijn uit Oekraïne. En daar worden een aantal vragen rondgesteld, mevrouw de minister. Ten eerste, wat is de hoeveelheid eieren en eiproducten die in de Europese Unie geïmporteerd worden zonder heffing? En wat is de hoeveelheid die binnenkomt met heffing? En dan ook de vraag, hoe groot is deze heffing? Kan die heffing stijgen of dalen? En op welke basis wordt de hoeveelheid van die heffing bepaald? En zijn er quota, bijvoorbeeld voor import met heffing en import zonder heffing? En hoe groot zijn die? Belangrijk, heel belangrijk, tweede vraag. Daarnet hadden we nog een discussie in de commissie Dierenwelzijn over de huisvesting en de controle erop in onze Vlaamse pluimveehouderij. We hebben gezien dat er inderdaad heel wat controles zijn. Hier en daar is er een probleem. We hoeven dat niet te ontkennen, maar er zijn veel pluimveehouders die bijzonder veel inspanningen doen en die zich aan de regels houden en zeer goed zorgen voor hun dieren. Maar de vraag is, gebeurt dat ook met die dieren die eieren produceren in Oekraïne en die eieren die dan net onze contreien binnenkomen. Zijn daar in die huisvestingssystemen, verrijkte kooien, ook zetstokken voorzien? Zijn er voldoende legnesten naar de norm? En vooral wordt de bezettingsgraad ook gecontroleerd. Want men kan inderdaad een stal bouwen die voldoet aan de normen, maar dan is nog de vraag, hoeveel dieren laat je in die stal gaan zitten. En men vreest hier in elk geval dat in Oekraïne daar wel een keer een probleem zou kunnen zijn. Vandaar ook de vraag, is er controle op die stalsystemen, op die bezettingen in die dierhouderijen in Oekraïne van waar de eieren onze contreien binnenkomen. Derde vraag, worden die eieren en eiproducten op de Europese markt gebracht onder een specifiek label, zodoende dat onze consumenten kunnen zien, kunnen kiezen of ze al dan niet die eieren vanuit Oekraïne of van buiten de Europese Unie al dan niet willen kopen. Dus de vraag is of de consument in deze die mogelijkheid geeft. En tot slot, en dat is heel belangrijk denk ik ook, via welke kanalen komen die eieren en eiproducten hier binnen?
Welke zijn de importeurs? Want ik neem aan dat dat over een beperkt aantal importeurs gaat die ongetwijfeld gekend zijn. En dan, welke zijn de afnemers en in welke Europese landen komen die eieren binnen? Mevrouw de minister, ik zie dat je lacht. Ik neem u dat niet kwalijk, maar het is toch wel serieus, hetgene dat ik hier wil vragen. Vooral omdat die markt vandaag aangevoeld wordt als in zekere zin ontregeld. En dan is mijn vraag, mevrouw de minister, wat gaat ze daaraan doen om dit mee te verhelpen? Dank u wel, mevrouw de minister. Ja, collega Doshi, mijn lachen had niks te maken met de ernst van uw vraag, maar uw vraag van via welke kanalen komen de eieren, deed mij denken aan waar de eieren vandaan komen. Dus ik dacht, ik kan kort antwoorden op die vraag. Maar goed, alle gekheid op een stokje. Er zijn hier al een aantal vragen geweest over de Oekraïense eieren. En dat is iets wat inderdaad wel wat ongerustheid op de markt en in de sector met zich meebrengt. Maar om een aantal misverstanden misschien toch wel uit de wereld te helpen, een paar dingen. Eén, de internationale handelsregels van de WTO, die laten toe om de import van landbouwproducten tegen te houden omwille van voedselveiligheidsredenen. Bijvoorbeeld kippen die met kloor behandeld zijn, dat gebeurt in de Verenigde Staten, die mogen bij ons niet ingevoerd worden. De WTO-regels laten geen handelsbarrières toe op basis van economische, natuur-, milieu- of dierenwelzijnsaspecten. De Europese Unie kan kooieieren uit Oekraïne dus niet zomaar bannen. De Unie kan enkel promoten dat de derde landen dezelfde hoge productierandvoorwaarden instelt, maar kan dit niet afdwingen als voorwaarde. Wel is het zo dat de EU bepaalde invoerheffingen heeft ingesteld voor landbouwproducten uit derde landen, wat ook het geval is voor die Oekraïense eieren. In 2014 werd een associatieverdrag ondertekend tussen de Europese Unie en Oekraïne, waarbij onder leiding van de toenmalige Europese commissaris, en dat was toen ook een Vlaming, dat was Karel de Gucht, diverse bilaterale handelsbepalingen zijn onderhandeld. Er werd onder andere overeengekomen dat Oekraïne een bepaald kwotum kreeg toegewezen voor heffingsvrije export van eieren naar de Europese Unie. Dus ook reeds voorafgaandelijk aan dat associatieverdrag kon Oekraïne wel al kooieieren exporteren. Maar via het verdrag werd dit gemakkelijker omdat er een gedeeltelijke vrijstelling kwam op geldende importheffing voor eieren. In ruil drong de EU erop aan dat Oekraïne ook een stappenplan opmaakte met het oog op de evolutie van haar eigen dierenwelzijnsbeleid. Oekraïne heeft daartoe een stappenplan aan de Europese Commissie overhandigd. Uw vragen, u vraagt nogal wat cijfers, maar als ik tonnages geef, dan gaat het over ei-equivalenten. Wat bedoel ik daarmee? Dat die eieren ook onder verschillende productvormen kunnen in- en uitgevoerd worden. De invoer van eieren en ei-producten uit Oekraïne bedroeg 4.456 ton. En dat tijdens het eerste semester van 2016. Wat ongeveer de helft is van de totale invoer van eieren en ei-producten uit derde landen. Hiervan werd 112,5 ton heffingsvrij ingevoerd. De rest werd via invoerheffing dus naar hier gebracht. Die heffing hangt af van de productcategorie en varieert tussen de 35 euro of tot 143 euro per 100 kilogram. In de onderhandelingen tussen de eurocommissaris en de Oekraïnse autoriteiten werd destijds een heffingsvrij quotum overeengekomen van in totaal 4.500 ton eieren en ei-producten. De WTO-regels laten niet toe om de import te verbieden omwille van niet-sanitaire redenen. Het is dus onmogelijk om te garanderen dat ingevoerde producten zijn geproduceerd onder de EU-standaarden op vlak van natuur, milieu of dierenwelzijn. Dat is dus niet enkel voor eieren. Dat geldt evengoed bijvoorbeeld voor textiel dat uit Azië wordt ingevoerd. Aan de Europese, maar dan gaat het niet over dierenwelzijn, maar over arbeidsrandvoorwaarden uiteraard. Aan de Europese sanitaire voorwaarden moet wel steeds zijn voldaan. Daarop wordt toegezien door de nationale voedselwarenautoriteiten. In België is dat uiteraard de FAVV. Voor eieren die in verwerkte vorm in voedingsproducten terechtkomen, bijvoorbeeld in cake, is er geen EU-verplichting om de herkomst van de ingrediënten op de verpakking te vermelden. Voor consumptie-eieren in schaal is het wel verplicht. Op elk ei staat een code waar dat de herkomst ook in vervat zit. Tot nu toe werden enkel nog maar ei-producten voor industriële verwerking uit Oekraïne ingevoerd, nog geen eieren in schaal.
In 2016 hebben 3 lidstaten ei-producten ingevoerd uit Oekraïne, Denemarken, Letland en Polen. Tot daar, collega, een antwoord op uw vragen. Dank u, mevrouw de minister. Meneer Doshi. Dank u voor het antwoord, maar ik zit toch nog een beetje op mijn honger. In die zin, en ik moet nu kiezen tussen eieren en vlees, bij wijze van spreken. Maar... Consumentenzaken... Volgnestje, ja. Misschien een oplossing. Maar consumentenzaken is inderdaad wel misschien een federale materie, maar toch baart het mij zorgen dat mensen hier vandaag toch wel die producten consumeren, zonder dat hoogstwaarschijnlijk ook wel te weten. Een labeling zou daar niet mee staan. Ik denk dat dat ook gesuggereerd is in andere dossiers, zodoende dat er duidelijkheid is voor de consument. En twee, zou het ook heel interessant zijn om te weten wie nu eigenlijk die importeurs zijn. Want we stellen vast de jongste weken dat de import uit Polen naar onze contraien, dus wel een lidstaat van de Europese Unie, maar dat die net is toegenomen. En als Polen nu een lidstaat is die veel Oekraïense eieren binnenhaalt, dan zou het wel een keer kunnen zijn dat die eieren via Polen hier bij ons ook een stuk terechtkomen. Dus ik weet niet waar ik terecht moet om die stroom, die flow, te gaan controleren. Maar ik denk dat dat zeer interessant is, ook voor de sector, dat ze weten wie met wat waar bezig is, zodoende dat men daar ook de nodige conclusies zou kunnen bij trekken. Collega's die zich willen aansluiten, mevrouw Joosten. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik wil even specifiek ingaan op dat gelijk Europees speelveld. Mevrouw de minister, u gaf in het verleden terecht aan dat die level playing field op Europees niveau dat cruciaal is om tot goede afspraken te komen. Maar los van de economische invloed is het natuurlijk ook een belangrijke ethische kwestie. Het is essentieel dat de EU eist dat alles wat binnenkomt aan dezelfde voorwaarden zou voldoen. En dan hebben we het over die arbeidsomstandigheden, dat dierenwelzijn, de veiligheidsvoorschriften. Maar ik wil daar toch nogmaals even onderstrepen dat het voor N-VA absoluut uit een boze is dat dit gelijk speelveld zou betekenen dat dat een achteruitgang is op al deze vlakken. Dat willen wij niet. We gaan voor de vooruitgang. Nog andere collega's? Mevrouw de minister, ik denk dat de vraag van collega Doshi zeer terecht is en ook de aanvulling van mevrouw Joosten. Ik denk ook als een sector het iets moeilijker heeft, en dat is vandaag zeker het geval voor de leghennensector, dat men heel kritisch kijkt dat gelijk speelveld wordt dat effectief gerealiseerd. Ik begrijp uit het antwoord dat daar op dat vlak misschien toch nog wel hiaten zijn. Mevrouw de minister. Ik ben het ook eens met de bezorgdheden die hier geformuleerd worden. Zowel collega Doshi die zegt, ja, als je als consument informatie wil van wat zit er in mijn product, waar kan ik dat halen? Herinnert u een tijdje geleden de schandalen die ontstaan waren rond het vlees dat in de klaargemaakte lasagne zat? Het is een beetje hetzelfde principe. Dus ik denk dat dat een algemene aandacht is die... Ja, veel meer ook op Europees vlak, maar ook denk ik vooral federaal via het voedselagentschap en dergelijke meer moet bekeken worden. Dus ik volg dat helemaal. Om de stroom in kaart te brengen, of daar een instantie is bij ons die daar kennis van heeft, ik ga dat navragen. Ik vind dat een heel terechte vraag, maar ik kan daar niet direct op antwoorden. Het zit zeker niet, denk ik, bij landbouw, maar ik ga kijken waar dat we daar kunnen aangeraken of dat er diensten zijn die dat kunnen. Ik ben het ook eens met mevrouw Joos, die zegt van het is geen... afzwakken van de principes. Wij hebben hier de hele weg afgelegd. Dat maakt dat wij ook topproducten hebben die voldoen aan alle duurzaamheidsstandaarden op alle vlak. En dat is ook de lat die we zo willen leggen voor alle andere producten. Dus ik ben het daar ook absoluut over eens. Meneer Doshi. Dank u. Oké, dan is het punt afgehandeld en dan kunnen we overgaan tot de vraag om uitleg van collega Jelle Engelbos over de mogelijkheden om de fruitsector uit de crisis te halen. Collega, graag het woord aan u. Ja, dank u voorzitter en dank u wel om mijn vraag even naar achter te willen schuiven, want ik zat nog vast in een andere commissie. Nu, mevrouw de minister, onlangs heeft u een onderhoud gehad met verschillende vertegenwoordigers van de fruitsector over de aanhoudende crisis waarom de sector nog steeds te lijden heeft. En het is geen geheim natuurlijk dat het nog steeds de Russische importverbod is dat een grote weerslag blijkt te hebben voor de inkomens van de Vlaamse fruitboeren. Nu, er is een actieplan op tafel gelegd ter ondersteuning van de fruitsector. En na bespreking heeft u ook een communicatie gedaan, of heeft de Boerenbond ook communicatie gedaan, dat er prioritair werk zou gemaakt worden rond twee thema's, onderzoek en ontwikkeling.
en samenwerking rond marktbenadering en promotiebeleid. En de concrete acties zullen in de komende weken worden uitgewerkt. Ik had daarover een aantal concrete vragen. Hoe ziet dat actieplan eruit? Welk tijdsbestek hanteert u voor de uitwerking hiervan? Wie heeft er allemaal deelgenomen aan dat overleg op 30 augustus? En wie heeft het initiatief daartoe genomen? De afgelopen jaren is er sterk geïnvesteerd in onderzoek en ontwikkeling. Zijn daar reeds resultaten van die daar eigenlijk concreet uit voortgevloeid zijn? Wat hun impact is op lange termijn? En zijn er nog verbeteringen mogelijk? U heeft ook kenbaar gemaakt dat u bij de Europese Commissie wil aandringen op een nog betere interventieregeling. Welke soort interventieregeling wil u dan bekomen? En zijn deze interventieregelingen volgens u eigenlijk een structurele oplossing voor de crisis in de fruitsector? Dank u wel. Dank u wel, collega. Mevrouw de minister. We weten allemaal, en dat is hier ook al vaak in de commissie aan bod gekomen, dat het Russische embargo dat heel hard ook onze hardfruittelers treft. Ik heb het initiatief genomen om zo ruim mogelijk iedereen die betrokken is bij die sector ook samen te brengen. We hebben dat op 29 augustus gedaan. Wie was dat allemaal rond de tafel? Producentenorganisaties van de fruitsector, landbouworganisaties, vertegenwoordigers van de exporteurs, telers, maar ook onderzoekinstellingen, PC Fruit, ILVO en Vlam en natuurlijk ook de verschillende diensten. We hebben afgesproken dat we samen tegen het einde van het jaar een actieplan opmaken met daarin een lijst van concrete acties. Mijn diensten organiseren daarvoor diverse overlegmomenten en er zijn twee werkgroepen opgericht. Dat was ook de afspraak op die ronde tafel. Een werkgroep marktontwikkeling en samenwerking en ook een werkgroep onderzoek en innovatie. Die marktontwikkeling, samenwerking, dat spreekt voor zich. Hoe kunnen we nog beter vermarkten, beter samenwerken en niet naast elkaar werken? Onderzoek en innovatie is natuurlijk vooral ook inzetten op nieuwe producten, op een andere aanpak en ook de toekomst voorbereiden. We hebben het voordeel dat er het voorbije jaar al heel wat werk is verricht en dat we dus niet van nul vertrekken. Er is een SWOT-analyse uitgevoerd. Er is ook de provincie Limburg, dat kent u zeer goed, collega. Die maakte de X100-rapport op. Het is ook, er is ook een actieplan van de Boerenbond. Dat vormt allemaal de basis waar rond wordt gewerkt. De bedoeling is om prioriteiten aan te duiden en die dan ook te gaan vertalen naar concrete acties op korte, middellange en lange termijn voor de sector, voor de overheid en de andere partners, dus alle schakels in de keten. In de werkgroep Onderzoek en Innovatie willen we ook de verschillende onderzoeksinstellingen in contact brengen met de praktijk om zo echt te kunnen focussen op technische, praktijkgerichte voorstellen. Uiteraard, ook daar is er al wat gebeurd. Om nieuwe exportmarkten te kunnen aanboren is de ontwikkeling van gebieden die vrij zijn van bacterievuur van essentieel belang. Via het project Versterken van Limburgse Fruitkolom, exportstimulering, werd 200 hectare bacterievuurvrije zone ontwikkeld, van waaruit de peren naar China kunnen uitgevoerd worden. Er werd een app ontwikkeld die fruittelers toelaat om aspecten van het bedrijfsmanagement efficiënter uit te voeren. Dat leidt tot administratieve vereenvoudiging en kostenbesparing. Er is een onderzoek met enkele sappenproducenten om een deel van de perenoogst in verwerkte vorm te kunnen commercialiseren. Er lopen ook onderzoeken op het vlak van Aziatische fruitvliegen en de little cherry virus, dat bijvoorbeeld ook de kersen aanpakt. Om een risicospreiding te doen, is het van belang dat alternatieve teelten worden geëxploreerd. Momenteel wordt onderzoek gedaan naar de teeltechniek en het economisch rendement van de kiwibes, de wijn, druiven, noten en aprikozen. We mogen onze inspanningen zeker niet laten zakken en daarom is er ook nog een specifieke werkgroep om nog sterker daarop in te zetten. Ik vraag voor alle duidelijkheid 3 zaken aan de Europese Commissie. En misschien is het goed, voor ik ze opsom, om ook voor ogen te houden dat de Europese Unie 2 aparte interventieregelingen organiseert. Een klassieke interventieregeling die continu doorloopt in het kader van het reguliere landbouwbeleid. En daarnaast ook een ad hoc interventieregeling specifiek voor de Ruslandcrisis. Wat vraag ik? Enige tijd geleden heeft de commissaris een voorstel op tafel gelegd om de vergoedingen in het kader van de klassieke interventieregeling met 10% te verhogen. Ik vraag dat de interventievergoedingen niet enkel binnen de klassieke interventieregeling, maar ook analoog in het kader van de Rusland-interventie ook worden opgetrokken. 2. De maximale hoeveelheid die in het kader van de Rusland-interventie uit de markt kan worden genomen tussen 1 juli 2016 en 30 juni 2017 bedraagt 25.700 ton appelen en peren.
Deze hoeveelheid is te beperkt om een gunstig effect te hebben op de markt. Daarom vraag ik om deze hoeveelheid op te trekken. Daarnaast is het van belang om de Europese Commissie te overtuigen dat de problemen ontstaan door het sluiten van de Russische markt nog steeds aanhouden en dat er ondanks grote inspanningen nog onvoldoende alternatieven zijn. De Europese beleidsverantwoordelijken hebben de neiging om uit de lagere Europese oogstramingen van dit jaar af te leiden dat er dit jaar minder problemen zouden zijn. Men gaat ervan uit dat de sector zich na 2 jaar voldoende aangepast heeft. Maar de realiteit is anders. Nieuwe afzetmarkten aanboren is een werk van lange adem. Dat gaat niet op 1, 2, 3. Fruitbomen kunnen raar ook niet via een knop aan en uit worden gezet. Of aangeplante bomen kunnen niet zomaar na enkele jaren worden gerooid. Dus die 3 aandachtspunten blijven wij ook herhalen richting de Europese Commissie. Collega Engelbos. Ja, dank u wel, mevrouw de minister, voor uw antwoord. En uw antwoord stemt mij eigenlijk wel goedgezind. Het is positief dat er mensen worden samengebracht en dat we eigenlijk de sector niet loslaten. En dat er aanhoudend inspanningen op alle politieke niveaus worden gedaan en ook aanhoudend gebeuren. Wij zijn er nu al vorig jaar is er ook al onderzoeken gestart en zijn er gesprekken geweest nu nog. En u geeft zelf aan van kijk, wij stoppen er niet mee, wij blijven doorgaan. Dus dat is eigenlijk allemaal zeer positief te vinden om toch die sector te ondersteunen, want het is wel degelijk heel hard nodig. Nu, ik kan me ook vinden in de opmerkingen die u maakt en wat u vraagt aan de Europese Commissie. Het is inderdaad zo dat het niet voldoende is voor de fruittelers vandaag. Die interventie, dat is een druppel op een hete plaat. Maar ik wil nog een ander probleem aankaarten, wat daar dan weer door ontstaat. En u haalt daar straks aan van de sappenproducenten, dat zijn eigenlijk de verwerkers. En die hebben door de interventie vandaag wel een probleem. Want zij kopen de industrieappelen aan, die zij vandaag niet meer kunnen aankopen. Want een industrieappel, ik dacht iets van een 10 cent wordt dat internationaal verkocht. Ja, vandaag de interventie voor dat soort appels ligt rond de 18 cent. Dus ja, die hebben geen toevoer niet meer van appelen. Die zitten eigenlijk zonder productie. Dat is ook een bedrijfstak die economisch belangrijk is, waar ook honderden mensen te werk gesteld zijn. We vragen ook altijd vanuit de commissie van kijk, we moeten gaan naar innovatieve ontwikkelingen, naar het verwerken van onze producten. Dan zijn er bedrijven die dat doen en dat opstarten. En door de steun vandaag aan de fruittelers zitten zij vandaag met een enorm probleem en ligt hun productie eigenlijk stil, omdat ze geen aanvoer meer hebben van appels en peren. Dus mijn vraag is daar, van ja, wij kunnen die sector toch niet zeggen van ja, voor jullie is het pech, zolang dat de interventie loopt. Zijn daar oplossingen mogelijk? Want er wordt 18 cent gegeven als steun aan de landbouwer. Ja, dan is mijn redenering van kijk, laat die verwerker 10 cent betalen en geef 8 cent bij. Dan is iedereen tevreden en die sapproducent die kan ook verder werken. Dus misschien dat we toch eens moeten kijken om dat op te lossen, want dat is toch werkelijk wel eigenlijk een probleem. Dank u. Zijn er collega's die willen aansluiten? Mevrouw Robijns, meneer De Kroo. Dank u wel, voorzitter. Ja, mevrouw de minister, ik wil u ook bedanken voor uw antwoord. Ik vind het positief dat u erkent dat wat de interventieregeling betreft, het quotum en ook het bedrag per kilo, dat dat niet volstaat, dat u gaat onderhandelen om dat omhoog te trekken. Ik hoop dat u daar ook in slaagt. Ik ben ook blij dat u, want dat is nog altijd het grootste probleem wat de fruittelers betreft, namelijk de sluiting van de markt in Rusland, dat u ook daar dat gaat benadrukken in Europa, want er zijn inderdaad wel nieuwe exportmarkten, maar dat volstaat vandaag belangen nog niet om te voldoen of om tegemoet te komen aan hetgeen wat verloren wordt met het feit dat de Russische markt gesloten is. Ik denk dat het goed is dat er een actieplan komt met concrete acties, dat er een overleg komt met de sector. Ik denk ook dat het 5 voor 12 is, dus de Ruslandcrisis. Er is zeker in Zuid-Limburg nog noodweer de afgelopen maanden geweest. Ik zelf heb als burgemeester met de schadecommissie de fruittelers ook bezocht. De toestanden zijn echt wel redelijk dramatisch. Ik hoop dat voor sommigen niet de druppel te veel was, maar het lijkt er soms wel op. Wat ik niet zo goed begrijp, mevrouw de minister, is dat u niet wil of niet wenst gebruik te maken van de mogelijkheid die Europa biedt om ook een compensatie te geven voor het niet plukken van fruit, de zogenaamde groenpluk. Nederland doet dat bijvoorbeeld wel. En ik lees dan ergens dat u zegt dat is slecht voor het imago van de fruitsector. Nu, het interventiefruit, dat wordt grotendeels ook meestal vernietigd. Dus ik zie niet zo heel goed het grote verschil wat het imago betreft. Behalve natuurlijk dat niet plukken nog altijd veel goedkoper is voor de landbouwer dan wel plukken. En dan,
mevrouw de minister, heb ik nog één vraag. Heeft u ook zicht op het feit dat al die tegenslagen waar de fruitboeren momenteel mee geconfronteerd wordt, dat ook een probleem zou geven wat de inkomensgrens van het FLIF betreft, van die 12.500 euro, waardoor ze misschien een steun zouden moeten terugbetalen, wat natuurlijk nog dramatischer zou zijn. En zo ja, moest zich dat voordoen, bent u dan bereid daar bepaalde uitzonderingen te maken? Dank u, meneer De Croo. U heeft al vele zaken gezegd en ik dank de minister hierover. Mijn conferences zijn al geplukt, dus ik weet dat bij de kostprijs dat zij vergen. Misschien een kort woord over het laten hangen van het fruit. We hebben dat experiment gedaan, mevrouw de minister, ik denk verleden jaar. Als mijn geheugen goed is, dat is niet zo eenvoudig. Want men moet ook dan nog een sproeibeurt toepassen voor het neervallen van de vruchten te accelereren. En ik heb, als dat iemand in het wc zal eens meebrengen, prachtige foto's van bloedrode appeltjes, bladloze bomen op sneeuw ondergronden. Zeer eigenaardig, die blijven dan heel, heel lang ouder. En dat is toch wel een beetje extravagant. En ik denk dat je een beetje gelijk hebt. Dat is geen zicht dat normaal een boomgaard of een laagstam boomgaard moet vertonen. We zitten daar vast, evident. Wij hebben daar geen groot meesterschap van. Alleen kunnen wij proberen, en ik kom nog terug op uw vergadering van 30 augustus, om zo goed mogelijk de sector geïnformeerd te houden en ook door de toer van hun mogelijkheden te krijgen. Bon, de interventiemogelijkheden zijn ongeveer een derde van de kostprijs. Ik denk dat ze op 0,13 cent staan. Dan moet de kostprijs van 0,30, 0,35, dat hangt een beetje af hoe men aan het werken is en welke de bewaring ook is. Maar we zitten daar in een geopolitisch spel, helaas, dat een beetje de belangen van de ene en de andere in een nadelige wijze overstijgt. De Russen spelen natuurlijk dat als een element uit, omdat we zouden druk uitoefenen in onze commissievoorzitter, in onze vergaderingen, en op die manier een soort retour te krijgen in wat grotere politieke belangen of gebrek aan belangen zouden kunnen zijn. Kunnen wij dat overlevend ophalen met de rusticus die we nu op de banden van de crisis plakt? Hè? Interventie, niet plukken, studiewerk, nieuwe markten. Het leven is zo gemaakt dat wij daar maar een dwergspeler zijn op internationaal vlak. Een grote dwerg als op interbinnenlands Vlaams vlak speelt. Ik denk dat je moet blijven aandringen, alle opportuniteiten benutten, een goede drijfriem zijn tussen wat de sector als hij overeenkomt uitspeelt en proberen dat er voldoende ademruimte is om geen structurele gevolgen te krijgen van deze openlijk conjuncturele situatie. Maar ik steun wat u doet en ik vermoed dat we op onze tanden moeten bijten en nieuwe oplossingen zorgen, zo zoeken. Dat is het leven. Dank u wel. Mevrouw de minister, collega's, ik deel de zorgen die hier aangehaald zijn, maar ik wil toch even één element dat ik ook reeds in het verleden heb aangestipt herhalen. Ik denk dat het heel belangrijk is, mevrouw de minister, dat er ook een werkgroep is onderzoek innovatie. In die zin, ons topproduct voor de peren is uiteraard de conferentie, zowel wat betreft binnenlands verbruik als wat betreft export. Maar tegelijkertijd maakt het ook de sector bijzonder kwetsbaar. Ik denk dat naast dit topproduct ook op termijn moet gezocht worden naar nieuwe rassen, naar nieuwe variëteiten, zodanig dat er een ruimere variatie is. Mevrouw de minister. Ah, excuseer. Ik had niet gemerkt dat er nog andere collega's waren. Sorry. Meneer Dossi. Een beetje te bescheiden in mijn hand opsteken. Maar ik had niet gemerkt daarnet, zeg maar. Goed, ik wil me natuurlijk aansluiten bij de vraagstellers. En de problematiek duidt nog maar eens op de gevoeligheid en de kwetsbaarheid van landbouwers, tuinbouwers in de brede zin, om te functioneren op die vrije markt. En ik denk dat wij niet genoeg kunnen benadrukken dat het onheus is en onrechtvaardig dat die sector zo zwaar getroffen wordt door die Rusland-boycott. Dus ik blijf het zeggen, ik blijf het herhalen, dat is al verschillende keer aan bod gekomen, ook door collega's ondersteund hier, dat het eigenlijk niet correct is dat die geopolitieke effecten afgewenteld worden op de sector. En de fruitsector, meer dan om het even welke andere, is hier dan toch wel het slachtoffer van.
Meneer Boyard, excuseer. Sorry? Ga maar verder. Ja. Ja. Ik heb dan nog één heel kleine vraag. Ik weet niet of dat kan, ik weet ook niet of dat nuttig is, maar er is een budget voor schoolfruit. Kan het een positieve actie zijn om daar ook een kleine extra dotatie in te geven of om dat bedrag te vergroten, om op die wijze dan ook het stimuleren van het gebruiken, het leren eten van fruit, bij wijze van spreken ook aan onze kinderen, om dat ook nog een keer wat te gaan versterken. Meneer Moyard. Ja, zo wordt eigenlijk een beetje het gras voor de voeten weggemaaid, zou ik zeggen. Want ik had eigenlijk dezelfde vraag over het schoolfruit, alleszins. Het zijn zeker niet de grootste afzetmarkten, de scholen. En ik weet ook dat het budget daarvoor verhoogd is van 50.000 naar 100.000 euro, denk ik. Maar ik heb wel gemerkt dat er scholen zijn die daar toch echt wel moeite om doen om fruit te kunnen presenteren aan de leerlingen. Dat die toch wel aan een kostprijs jaarlijks zitten van 40 euro per leerling. En met het budget dat we dan vanuit Vlaanderen kunnen voorzien, is dat slechts maar 10% van de kost die scholen hierin doen. Dus het zou inderdaad wel een ideaal scenario zijn als we daar toch iets meer kunnen investeren in scholen fruit te laten presenteren aan de kinderen. Sommige scholen doen dat al zeer intensief, maar met een hoger budget zou dat misschien inderdaad ook nog wel wat meer kunnen opleveren. Dank u wel, collega. Mevrouw de minister. Collega's, we delen allemaal dezelfde bezorgdheid. We zitten natuurlijk ook in een bepaald kader waar we in werken. Misschien de bijkomende opmerkingen en vragen even overlopen. Collega, het is zo dat volgens de gegevens die wij hebben, dat er voldoende appelen en peren zijn, ook voor industriefruit. Het is trouwens ook zo dat het niet om 18 cent gaat, het gaat om 13 cent. Dus we moeten zelf ook nog een stukje bijleggen. Het voorstel om die budgetten misschien te voorzien aan andere sectoren, ja, dat kan niet. Dat zit in een strak kader waar wij niet zomaar een steun kunnen geven aan een andere sector. Dat wordt absoluut niet toegelaten. Dus dat is een piste die we niet kunnen bewandelen. We moeten binnen dat Europees kader ook werken. En het is natuurlijk altijd kijken van hoe kunnen we één sector helpen als aan een andere sector daardoor misschien wat minder invoer krijgt, ja, dat is een gegeven. Maar we kunnen daar ook niet zomaar een oplossing voor bedenken. Maar nogmaals, onze informatie is dat er voldoende hardfruit is. Dan het groen oogsten. We hebben dat ook in samenspraak met de sector beslist. Ik weet dat er een aantal zijn die dat absoluut willen. Een aantal willen dat niet. Ik ben daar absoluut geen voorstander van om voedsel te gaan vernietigen. We hebben een actieplan voedseloverschotten waar we die willen de voedseloverschotten tegengaan. We doen daar alles aan en aan de andere kant zouden we dan geld geven om groen oogsten of fruit te vernietigen. Ik vind dat dat heel tegenstrijdig is en ik ben daar geen voorstander van, daarom dat ik daar ook niet op ingegaan ben om dat te doen. Ik blijf daar ook trouwens bij dat dat ook niet goed is naar publieke imago van de sector om te zeggen we geven geld om dat mooie fruit, om dat allemaal te gaan vernietigen. Of niet te oogsten. Wat de inkomensgrens van het vlief betreft, uw vraag verwondert mij een beetje, omdat ik al heel vaak ook tegen de sector heb gezegd dat we daar uiteraard gezien de specifieke omstandigheden flexibel mee zullen omgaan. Dus bij deze is dat ook nogal eens herhaald. Dan het schoolfruit. We hebben al extra steun gegeven, omdat we dat zo belangrijk vinden. Dus ja, ik ben daarmee akkoord. Dit najaar start er ook nog een specifieke campagne rond sensibilisering, appels en peren ook. Het schoolfruitcampagne zelf willen we ook in het volgende schooljaar volledig herbekijken. Dat zal ook in mijn beleidsbrief staan. Dat zal ook samen met mijn collega's voor welzijn en onderwijs gebeuren. Omdat we vinden dat we daar nog veel meer kunnen mee doen om op die manier dat te promoten. Maar nu al hebben we dus het budget verhoogd. En voorzitter, ik ben het met u eens. Die kwetsbaarheid van te veel in te zetten op één product, één markt. Je ziet dat dat bijzonder kwetsbaar is. En daarom dat we ook naar productdifferentiatie, nieuwe markten, nieuwe productontwikkeling moeten gaan. Dat is niet altijd gemakkelijk, dat vraagt ook wel wat tijd. Maar we moeten daar nu echt wel de toekomst voorbereiden. Ik denk dat dat cruciaal is. Maar we delen denk ik allemaal dezelfde bezorgdheden. En ik denk dat dat ook een goed signaal is naar de sector, dat we daar ook allemaal mee bezig zijn en onze schouders daaronder zetten. Meneer Engelbos, u krijgt het laatste woord. Ja, dank u, voorzitter. Nu, in zaken dat industriefruit vang ik vandaag toch een beetje andere signalen op, mevrouw de minister. En ik weet, sinds dit jaar laat men ook eigenlijk fruit van hagelschade toe.
voor interventie waar dat vroeger niet was. Dan werd dat uit de markt gehaald en werd dat daardoor gekocht. En dat zou nu niet meer het geval zijn. Het is ook duurder in aankoop natuurlijk vandaag voor de verwerker. Dus ook hun productie wordt eigenlijk duurder dan vroeger. Dus ik zou je toch willen oproepen om dat dossier toch nog eens te bekijken. Hoe dat nu precies zit. Nu, voor de rest, ik heb het daar straks al gezegd, ik kan enkele initiatieven, wat u allemaal neemt, ondersteunen. Hè. De sector zit in moeilijkheden en we proberen er alles aan te doen. Ik denk alle politieke partijen op alle politieke niveaus om die sector uit het moeras te halen. Misschien nog heel kort over het schoolfruit. Vandaag is het zo dat de scholen zelf kunnen kiezen welk fruit. Dus er zijn ook budgetten, als ze nu, ik kon nu niet de bananen niet discrimineren, maar men kan ook bananen en kiwis aankopen. Misschien dat we een positieve campagne moeten doen en vanuit de scholen, vanuit de subsidies opleggen, dat dat toch wel eigenlijk fruit van bij ons moet zijn, waar subsidies voor gegeven worden en niet voor alle fruit. Met deze is het punt voorlopig afgesloten en kunnen we overgaan tot de laatste vraag van vandaag van de heer De Croo over de pachtwetgeving. Onschuldig bijvoorbeeld, ik was in de andere commissie, ik ben een beetje... Ga uw gang. Wel, wij hebben al meerdere keer gesproken over dat probleem en ik ben terug een beetje met deze zaak naar voren gekomen dat ik een mail kreeg van een studente die gevraagd werd een soort thesis te schrijven over de evolutie van de pachtwet in ons land. Misschien zijn jullie ook door dezelfde dame geïnterpelleerd geweest. Maar enfin, de realisering van de pachtwet, onze bevoegdheid, we moeten niet, omdat het bij ons is, per se het warm water gaan uitvinden. Ik denk dat dat ook de mening is van de minister, dat we dat grondig en rustig bekijken en dat die pachtwet alleen maar in onze bevoegdheid zou kunnen verbeteren voor onder meer onze professionele landbouwers, zo niet in hoofdorde voor hen. Ik heb een paar interessante benaderingen die ik u wil mededelen in het dossier dat u met zoveel anderen aan het voorbereiden bent. Wij moeten zeker en vast aantrekkelijk maken dat eigenaars hun gronden voor een lange termijn verpachten. Misschien fiscale gunstmaatregelen voor loopbaanpacht of voor lange termijn contracten. Het is een beetje para uw bevoegdheid. Onze professionele boeren zo groot mogelijk aanbod verzekeren dat die slachtoffer zouden worden van wat ik noem de verpaarding en de vertuining, of schoon dat ook problemen stelt. Als je nu ergens wilt een terrein vinden voor een paardensport, dan bent u zeer verveeld. Je kunt moeilijk in een bouwzone, je kunt geen industriezone, je kunt ook in een agrarisch gebied, moet ook een beetje nadenken. Dat heeft ook een impact, maar de prioriteit is natuurlijk over de professionele landbouwers. We hebben ook nieuwe realiteiten. Je moet maar kijken in West-Vlaanderen, de diepvries groententeelt, waar bijzonder met contracten van een jaar, seizoenpachten en pachtcontracten op korte termijn gewerkt worden. Er is ook aandacht voor jongere boeren, want die komen er niet vlug aan. En we zouden ook moeten weten dat men voor deelwijze moet autonoom laten voor de uitbater van de gronden. Ik heb ook een vraag gesteld waar u mij op hebt geantwoord in maart 2016 over het veranderen van de natuur van de landbouwbedrijven. Het klassieke eigenaar die verpacht aan de klassieke landbouwer begint te verdwijnen. Ik heb mij cijfers gegeven. Dit jaar, of misschien is het al veranderd, hadden wij 1447 bedrijven die de vorm van een landbouwvennootschap, dus van de rechtspersoon, hebben aangenomen. Dat op dat ogenblik althans de 24.884 landbouwbedrijven in Vlaanderen. Dat maakt niet zoveel uit als men die statistieken bekijkt, maar als men het landbouwareaal bekijkt, afgedekt door die ruimere juridische verhuurders en huurders, komt men uit op een 68.000 hectare op de 622.000 hectare landbouwoppervlakte die we hebben. Dat betekent dat 10-12% van de verpachte, ja, zo kunnen noemen, landbouwgronden reeds in nieuwe vormen zijn met rechtspersoonlijkheden die het oude gebeuren van een fysische persoon die verhuurt aan een andere fysische persoon te buiten gaan of minstens het anders aanpakken. Ik heb eens laten bekijken, een landbouwvennootschap met bedrijfszetel in Vlaanderen gebruikt in het gemiddelde 47,45 aren, terwijl de klassieke omvang van een landbouwbedrijf, te klein volgens mij, 25 hectare betreft. Dat betekent dat dus de gronden verpacht in een
juridische vorm bij minstens een van de twee partners is ongeveer het dubbele van de klassieke verpachting. Dus daar is daar een nieuw element dat groeit. We hebben al oorzittingen gehad in dit parlement, interessante oorzittingen. U zelf hebt een aantal bevragingen gehouden met de opleisting deze. Er zijn verschillende standpunten. Het is niet zo eenvoudig om daar een verandering in te krijgen. Moet die radicaal zijn? Moet die gelijkgelegd zijn? Moet die voorzichtig zijn? Dat is iets dat we zullen uitspreken hier op uw voorstellen in onze commissie. Er zijn ook vragen geweest van de collega's voor de Meijer en mevrouw Koedijzer of op 4 mei jongstleden om eens te kijken of u lang genoeg de tijd en de ruimte zou nemen. En ik heb hier een werkwoord gebruikt die kan passen te broeden op het voorstel zonder windeieren. En dus natuurlijk dat u kort met concrete elementen zou naar voren komen. Dan mijn vragen. Normaal, wat is de huidige stand van zaken rond het voorstel waaraan u werkt tot hervorming van die pachtwet? Twee, kunt u reeds het licht laten schijnen over de belangrijkste knelpunten? Drie, hoe verloopt het overleg met de stakeholders, collectief, apart? Hoe doet u dat? Vier, hebt u bijzonder aandacht, ik geloof dat, aan de situatie van jonge boeren? Vijf, wordt er ook voor gezorgd dat de landbouwers autonoom kunnen beslissen wat zij telen op de gepachte gronden en de wijze waarop zij het doen. Zes, gaat u kiezen in de wetgeving die gewoonlijk van openbare orde is in vele beschikkingen over schriftelijke pachtovereenkomsten in de toekomst? Zeven, en daar kom ik op mijn inleiding, hebt u iets kunnen spreken met de collega van Financiën in welke mate fiscale maatregelen kunnen genomen worden om grondeigenaars te stimuleren hun gronden op langere termijn te verpachten, rekening houdende met het belangrijkste eigen effect van de juridische persoonlijkheid, waar een rechtsmaatschappij een beperkt levensduur heeft. 30 jaar moet dan vernieuwd worden en waar het systeem van professionele pacht, van beroepspacht, van leeftijdspacht geen rol meer speelt. En dan nog een kleintje, toch niet uit het oog verliezen, het zijn misschien neologismen, maar daar zijn we voor gemaakt, dat men met de vertuiling en de verpaarding van sommige gronden ook toch een zekere aandacht houdt. Het is een beetje lang, meneer de voorzitter, maar dank voor het antwoord van de minister. Mevrouw de minister. Ja, beste collega, ik ga u waarschijnlijk een beetje teleurstellen met mijn antwoord, want we zijn nog volop aan het broeden. Dat zal niet zo lang meer duren. Ik hoop dat het ei snel uitkomt. We hebben het net al over de Oekraïnse eieren gehad. Maar hier broeden wij op een ander ei. We willen dat dit werkjaar zeker rond hebben, in die zin dat wij binnenkort hopelijk met een voorontwerp van decreet, met voorstellen kunnen komen die we dan in de loop van het werkjaar zullen indienen. Er is niet zoiets als één blokkerend standpunt of knelpunt. Natuurlijk is er wel het feit dat er een evenwicht moet gevonden worden tussen aan de ene kant voldoende gebruikszekerheid en aan de andere kant het eigendomsrecht van de verpachter. Dat is een evenwichtsoefening die niet evident is en waar wij dus op dit moment over broeden. Het overleg met de verschillende stakeholders, zowel langs landbouw als eigenaarszijde, dat verloopt heel constructief, wordt ook verder gezet. De beschikbaarheid van gronden voor jonge boeren is uiteraard een van mijn beleidsdoelen en als we iets aanpassen, zal dat ook in die zin belangrijk zijn. Door het verlenen van financiële en niet-financiële stimuli wil ik ook de eigenaars uiteraard aanzetten om gronden voor lange termijn aan landbouwers te verpachten. Ik zal ook bekijken welke aanpassingen aan de pachtwet we kunnen doen om de generatiewissel te stimuleren. De autonome beslissingsbevoegdheid voor landbouwers is voor mij ook wel belangrijk. En dat wordt ook zo gevraagd door de stakeholders. Dit is trouwens ook in het kader van het GLB noodzakelijk om dat zo te voorzien. Het spreekt voor zich dat het afzetten van schriftelijke pachtovereenkomsten, dat ook mijn voorkeur wegdraagt. De voordelen van schriftelijke pacht zijn evident. Het is mijn bedoeling om ook dat verder aan te moedigen. Ik heb nog niet overlegd met de federale minister voor Financiën, daar op dit moment er niet echt voorstellen al zijn in bijsturing. Ik plan uiteraard wel een overleg met mijn Vlaamse
collega over een aantal aanvullende fiscale stimuli in erf- en schenkbelastingen voor verpachting op lange termijn. Ik denk dat als je de pachtregelgeving wil herzien, dat je dat ook zeker moet meenemen en dat het één pakket moet zijn. Maar ik ga je moeten vragen, collega, nog eventjes geduld te hebben. En dan denk ik dat we hier nog heel vaak ook gedetailleerd van gedachten zullen kunnen wisselen over de voorstellen die op tafel zullen liggen. Collega De Croo. Men spreekt nogal veel Latijn in Vlaanderen de laatste tijd. Ik zal u een Latijnse spreuk geven. Festina lente, haast u langzaam. Dat kan ook voor de metropool van dit land gebruikt worden. Maar het is evident dat je water en vuur moet verzoenen. En je moet ervoor waken, mevrouw de minister, dat het water niet verdampt en het vuur niet uitdooft. Hè. Dat is de grote moeilijkheid. Je hebt niet gereageerd op mijn statistieken naar de vermaatschappelijkering, als dat mag gebruikt worden, maar de vermaatschappelijking van zowel de verhuurders als de huurders. Die tendens stijgt, hoor. En dat is te maken met een aantal veiligheden, patrimonium afzonderlijk houden, tussen de uitbating en de uitbaters. Dat is een fenomeen. Ik voorzie dat binnenkort de elfte van de verpachte gronden op een ruimere schaal in een nieuwe juridische vorm gaat komen. Je moet dat toch proberen uit te werken. Niet gemakkelijk. Andere landen hebben dat reeds om daar tot een gepaste oplossing te komen. Het is evident dat we niet te lang mogen blijven wachten, want dan gaan alle soorten speculaties en alle soorten ideeën die op kop komen. Maar als u dat doet op een betrokkenheid waar ook de commissie en de sector dichtbij kan worden aangesproken, dan heb ik liever dat het een jaar langer duurt en de betere of de beste pachtwet is die we ooit hebben gehad, dan eventueel onder de bolder alleen voor de zee dat het bij ons is, wordt opgelost. Maar vergeet toch niet de nieuwe juridisering van de partners ter zake en al de andere nieuwe fenomena van de seizoenpachten en dergelijke, die misschien een nieuwe dynamiek kunnen brengen in het gebeuren. Hè. We zijn toch een economische sector, beperkte aantal hectare, die gaan alleen maar krimpen in Vlaanderen. Dus zal men toch moeten met nieuwe spelers en met de nieuwe mogelijkheden op dat speelveld moeten ageren. Dank u wel. Dank u, collega's die zich willen aansluiten. Mevrouw Koetijzer en meneer Douché. Collega. Ja, dankjewel meneer De Croo voor de vraag en ook minister Vo voor uw antwoord. Ik begrijp daar inderdaad uit dat we er nog niet helemaal zijn. Maar aan de andere kant ben ik wel een... Nee, ik niet persoonlijk, maar we zijn toch in blijde verwachting dat er binnenkort het ei zal uitgebroed zijn. Festina lente, maar ik zou je toch willen vragen om daar ook wat bekwame spoed achter te zetten. Uiteraard is overleg met alle stakeholders en het zoeken van het juiste evenwicht heel belangrijk, zeker in deze zaak. Mijn vraag is eigenlijk... spreken we van een aantal aanpassingen nu aan de pachtwet? Of gaan we nu toch voor, ja, ik ga niet zeggen een fundamentele verandering, het is een wet die nu inderdaad geregionaliseerd is, maar toch iets wat, ik dacht, van 1927 dateert. Dus in totaal andere... is een paar keer met kleine aanpassingen. Dus de periode waarin die pachtwet tot stand gekomen is en de doelstellingen lijkt mij toch een fundamenteel ander economisch kader. Ook collega De Croo heeft er naartoe verwezen. We hebben nu natuurlijk personen, maar ook heel wat rechtspersonen. We moeten dat evenwicht bewaren tussen enerzijds die gebruikszekerheid van landbouwers. Dat is in elke economische sector zo. Dat de ondernemers daar zekerheid moeten hebben dat ze daar kunnen verder
hun werk verder zetten. Aan de andere kant, denk ik, hebben ook eigenaars een aantal rechten en plichten. En ik denk dat als we daar de omslag kunnen maken, dat ook die eigenaars toch iets vlotter kunnen met hun eigendom omgaan. Dat we daar al een hele stap vooruit zetten. Wat ik ook nog altijd heel belangrijk vind, dat we nu een systeem vinden waar inderdaad die jonge landbouwers echt toegang krijgen tot gronden. Want dat is een fundamenteel probleem. En ik denk dat er daar een sleutel, er zijn natuurlijk meerdere sleutels, maar zeker een sleutel zit in de aanpassing van die pachtwetgeving. En ik zou dan ook aandringen dat we, nu we die pachtwetgeving veranderen, dat we daar dan ook alleszins die sleutels en die zaken die leven en die moeten aangepakt worden, aanpakken, uiteraard in overleg met al die stakeholders. En allee, dat tijd vraagt, dat begrijp ik. Maar ik kijk toch echt wel uit naar het uitgebroede ei. Dank u, meneer Dossier. Dank u, voorzitter. Beste collega's, ik denk dat collega De Croo in een zeer beknopte nota van zijn vraagstelling inderdaad heel goed een bijna allesomvattende problematiek heeft geschetst van waar we voor staan. En hij duidt er terecht ook op dat water en vuur een stuk verzoenen is, maar we zijn ervan overtuigd dat misschien het niet helemaal kan verzoend worden, maar dat er toch een aantal interessante aanpassingen kunnen gebeuren aan de pachtwet die tegemoetkomen aan de bekommernissen die hier correct neergeschreven zijn. En ik denk, meneer De Croo, dat we samen met collega De Meijer de enige zijt die ook bij de laatste grote pachtwethervorming in 1988 in de toenmalige Kamer van Volksvertegenwoordigers actief werd. Dus jullie deskundigheid zal in die zin ook wel heel interessant zijn om hier de goede keuzes te maken. En ik ben ervan overtuigd dat een aantal kleine aanpassingen zeer grote verbeteringen kunnen teweegbrengen, vooral in de ter beschikkingstelling van de grond. En mijns inziens, mevrouw de minister, ik weet niet of dat ook uw inschatting is dat het kunnen bekomen en organiseren of hervormen van de fiscale stimuli in het kader van erfenisrechten en registratierechten, dat daar toch wel een belangrijke sleutel zit om die gronden op een goede manier en op een duurzame manier ter beschikking te kunnen stellen van jonge en minder jonge landbouwers. Ik wil voor eerst collega De Croo bedanken omdat hij een opvolgingsvraag stelt op de vraag van collega Koethuizer en mezelf. Mevrouw de minister, wie goed geluisterd heeft naar u, heeft toch wel een aantal duidelijke standpunten gehoord. Collega De Croo, u hebt een aantal uitgangspunten gesteld die terecht zijn. Die zijn trouwens ook in de hoorzitting allemaal aan bod gekomen. Twee elementen wil ik even aanstippen. Mevrouw de minister, als je tot een goede hervorming wil komen, dan denk ik dat het noodzakelijk zal zijn dat je effectief zorgt dat eigenaars op lange termijn hun gronden verpachten en dat je dit fiscaal aantrekkelijk moet maken. Ik denk dat dit een absolute noodzaak is. En de prioritaire doelstelling moet uiteraard zijn jonge boeren gemakkelijker toegang geven tot de kans om te verpachten. Deze twee elementen wou ik nog even aanstippen. Mevrouw de minister. Ja, als ik dit hier allemaal hoor, dan ben ik er meer en meer van overtuigd dat het uitgebroede ei een smeuïge, lekkere omelet zal worden. Omdat er toch wel een aantal punten zijn waar consensus rond is, wat er moet inkomen. Ik heb hier genoteerd de aandacht voor jonge boeren. Het feit dat er ook fiscale instrumenten zullen moeten zijn om eigenaars aan te moedigen op lange termijn de pacht af te sluiten. Maar ik heb ook heel duidelijk het evenwicht gehoord. Ook rechtszekerheid voor de gebruiker van de grond en de landbouwer. Dat zijn, denk ik, heel belangrijke uitgangspunten waar wij ook van uitgaan. De kunst zal nu zijn om dat te verwerken in de omelet. En of dat dan een revolutie of een evolutie is, dat denk ik is minder van belang. Ik vind niet dat we moeten veranderen om te tonen dat we fantastisch kunnen veranderen. Ik vind dat we moeten veranderen om het beter te maken en te zorgen dat het op terrein beter gaat. En dan de discussie, is dat dan een revolutie of een evolutie? Dat kan mij eigenlijk niet schelen. Ik wil het gewoon goed maken. En ik ben overtuigd dat dat ook zal lukken, aangezien ik hier toch wel de grote uitgangsprincipes die wij willen hanteren, hier ook
kamerbreed in dit parlement hoor. En dat is toch wel belangrijk. We zullen daar ook uiteraard voldoende overleg plegen op basis ook van de hoorzittingen die jullie hebben gehad met het parlement. Ik vind dat heel belangrijk dat dat iets is wat ook breed wordt gedragen. Meneer De Kroei, mag dit punt afsluiten? Mag ik twee kleine bijkomende ideeën suggereren, voorzitter, collega's? De verpachting op lange termijn aanmoedigen is een goed idee. Maar het moet ook zijn maatschappelijke en fiscale aspecten invullen. Mevrouw de minister denkt eens na bijvoorbeeld aan de eventuele verlaagde, aangepaste schenking- en successierechten van op lange termijn verpachte gronden. Dat idee heb ik nog niet de oren naar volbrengen, dus ik ben vergist, maar dat idee is de moeite om het te bekijken. Kan een adjuvant zijn van een aanmoediging. Ik zie nu terreinen voor in Vlaanderen die het 50, 60, misschien meer, meneer Doshi, euro's per hectare gaan, daar waar de immuabiliteit van de hoogwaardig agrarische aard van die gebieden nooit in kwestie zal komen. Er is daar een tendens, een soort stockering van patrimonium in dat deel van vastgoed. Misschien nadenken dus op een aanpassing in een verlaagde schenkings- en successierecht van langdurig verpachte gronden ten hoofde van de eigenaars. Tweede bemerking, mevrouw de minister. Wij hebben al formules die heel goed hun dienst hebben bewezen. Als je naar anders uur denkt, verhuren van winkels en andere plaatsen die in verband staan met rechtstreeks bevoorrading van gebruikers, heb jij periodes van 9, 18, 27 jaar, waar anders pachtovereenkomsten van juridische personen met juridische personen ook een zekere stabiliteit kunnen geven. Dus ik denk dat we voldoende baanbrekende ideeën moeten durven aanbrengen om het geheel wat te moderniseren en daar misschien nieuwe ankerpunten van consensus over te vinden. Ik geef u deze maar als bijkomende element. We zullen er nog andere aanbrengen ten gepaste tijd. Dank u wel. Goed, collega's, met deze is dit punt voorlopig afgesloten. En zijn we aan het einde van de vragen van vandaag. We gaan